Eerst aan de voorkant. Eerst voorwaartse drang. Daarna stil aan de hand. En dan pak je ook zo van achteren uit zo weer aan. Eerst even voelen. Even voelen tussen twee benen. Als ik aandruk, trekt hij dan aan naar voren. En als dan pak je, juist. Eerst even een beetje trek naar voren maken. Goed. Kan nog een keer harder. Gaat mij niet om dat hij harder, maar juist, gaat mij om dat hij de trek naar voren, dat hij zijn hoofd opzet van, oh ja, ik mag die kant op. Juist. Ik mag die kant op. En dan, als ik dan zo'n paard achterna kijk, dan wil ik daar onderdoor kunnen kijken. Dat hij ook echt afdrukt van de grond en daar echt sprong uithaalt. Goed. Goed. Buitenkant een beetje begrenzen. Orenspel is vriendelijk. Loop mooi daar naartoe. De goede kant op. Nu kun je weer een beetje verzamelen. Tijd nemen. En dus dat is wel heel belangrijk. Als je, kijk, als je een proef rijdt, dan moet het daar op de letter gebeuren. Maar als je traint, dan heb je net iets meer tijd om te zeggen, maar hé, ik voel ze even, ik ga hem eens even terugkomen. Oh, dat is iets te veel. Dan even weer een beetje eruit. En omdat je dat zo traint, kun je dat uiteindelijk op de letter uitgevoerd krijgen. Maar dan moet je je afstemming, je training, wel heel goed opgebouwd hebben en wel heel goed beschikbaar hebben. Zo, daar tegenaan. Eerst even voelen, eerst even zoeken, oh, daar tegenaan. Beetje losser maken nog door rechts, om je rechterbeen, net ietsjes gemakkelijker, daar. Juist, die houding. Ja hoor, laat hem zomaar zo daar een beetje komen. Ja, een beetje liepen, juist, dat. Beetje verzamelen. Juist, daar komt hij al, daar komt hij al, komt dat, komt dat. Braaf, als ik dat maar 2, 3, 4 sprongen, je voelt juist, niet dieper, beetje naar voren. Dat is de andere kant, hij mag ook niet heel diep gaan zitten. Want dan kan hij er niet mee weg, dan kan hij er niet uit. Hij wordt gedoseerd, juist dit, gedoseerd zijn gewicht overnemen, gedoseerd, juist, dat is heel goed. Kijk, dat is gedoseerd, dat is precies aan de grens en die hals zo voor je uit, dat is heel mooi eruit. Braaf, even een keer draven.